Meisjes vinden het hier wel mooi, weet je. Zo romantisch. Rot toch op, man. Zand en stenen, meer is het niet. Waarom dacht je anders dat half Marokko in Nederland zit? Wat er in Marokko zoveel te doen was en die zoveel geld kon verdienen? Dit is mijn oom Youssef met mijn kleine broertje Dries. Youssef is daar gebleven. Hij wou niet met mijn vader mee naar Nederland. Hier is het toch ook goed? Ja, vooral als je Marokko en Egypte wil kijken, toen we bij hem op bezoek waren tijdens de vakantie. Oom Youssef kijkt geen tv. Hij kijkt liever naar de maan, zegt hij. Maar toen ik hem zei dat er mensen op de maan waren geweest, wou hij me niet geloven. Dat ik soms nog zo'n goeie wist. Ja, tuurlijk, zei ik. Wat zijn de drie verschillen tussen E.T. en een Marokkaan? 1. E.T. had een eigen fiets. 2. E.T. wilde de taal graag leren. En 3. E.T. wilde graag terug naar waar hij vandaan kwam. Oom Youssef moest niet lachen. Hij kende die hele E.T. niet, man. En is mijn vader dus. Ali heet mijn vader. En hij ging dus lekker wel naar Nederland. En daarom ken ik 2 talen en weet ik wel wie E.T. is. Mijn vader is getrouwd met mijn moeder. Mijn oudste broer Sam werkt bij de politie, de sukkel. Mijn zusje Leila zit nog op school, de modeschool. Of voor hetzelfde geld zit ze bij een of andere Hollandse homo. Weet ik veel waar die wijven uithangen tegenwoordig. Mijn broertje Dries zit ook op school. En ik ben vaak met mijn vrienden bezig. Zaken, die gaan altijd voor. Mijn vader had nooit gedacht dat hij oud zou worden in Nederland. Ik ga het echt heel anders aanpakken. Als ik helemaal rijk ben, en dat kan nooit lang meer duren, ga ik lekker in Marokko wonen. Laat het hier maar verder regenen. Zo ontstaat hobby. Je gaat nog in het blijft een bitch, je kent je lot niet. Je glijdt over het ijs, je zit niet eens op ijshockey. En kijk, lobby, geen roze geur of vodka lijn. Geen trots, maar pijn, dit is wat de fuck ze willen zijn. Vrienden voor elkaar, en in mijn dromen haat ik al die rap Amerikanen na mijn Jeep als Amhali. Zal niet balen, falen, verdwalen in die hel. Met shuffle, goddamn, geen shuffle, moest ik wel. Couscous, lekker.